de snelweg A16 vanaf het Terbrechtseplein richting Ridderkerk is zondagavond ter hoogte van de afslag Feyenoord een ongeval gebeurd met 3 personenauto's. Hulpdiensten rukten massaal uit, waaronder de traumahelikopter en 5 ambulances. De brandweer kwam ter plaatse voor een beknelling en schaalde op naar grote hulpverlening. De afrit 24 naar Feyenoord, net na de Van Brienenoordbrug, werd hierdoor afgesloten. Hulpverleners hebben een vrouwelijk slachtoffer gereanimeerd. Helaas is de 76-jarige vrouw uit Rotterdam alsnog overleden. Haar 53-jarige dochter, tevens bestuurster van de auto, raakte ernstig gewond. Ook viel er nog een lichtgewond slachtoffer in een ander voertuig. De politiehelikopter van het korps Landelijke Politiediensten maakte vanuit de lucht beeldopnames om een duidelijke beeld te krijgen. 2 mannen zijn door het KLPD aangehouden na een blaastest. Ze zijn overgebracht naar een politiebureau. Hun auto is in verzekering gesteld. De politie onderzoekt nog de juiste toedracht van dit noodlottig ongeval.